Het gaat al jarenlang meer met de vis staan in de IJsselmar. Zonder maatregels bleef er in de naaie toekomst geen vis meer oer. Ook de viskers begrijpen wel dat het zand net trok in kan. De visstand kan ik net missen wijzen dat het vroeger was, omdat het water de capaciteit net heeft om die vis groot te maken. Dat bestaat niet meer. Dus er moet wel wat gebeuren. Er moeten minder viskers komen. Waarschijnlijk. Maar ja, wie en hoe? Trein je net visje en daarna alleen nog maar op lietse schaal. Oors komt het net goed met de vis staan, concludeert de commissie. Duidelijke taal. En de kans liep het grut dat de politiek de maatregels oerneemt. Nou ja, wat wij de laatste jaren beleefd hebben in de IJsselmaarvisserij. Alle voorstellen en alle dingen die er geweest binnen, die ben eigenlijk altijd wel teruggegaan. Dus ik denk dat het wel terug gaat. De viskers weten dat er geen ontkomen meer aan is. Dat betekent geen toekomst meer en dat komt het aan. Hele generaties binnen maar de visserij opgroeit. Het is een levenswijze dat ze min oorskiën van nemen kennen. Maar dat het net oorskin, hoop je ze dat de politiek haar in elk geval te meer komt. Om 3 jaar daar net inkomen te hebben, dat kunnen wij net klaar krijgen. Wij moesten eigenlijk dan wel een compensatieregeling hebben, want dan wij er net akkoord mee gaan kunnen. Monsieur 3 jaar stop je het eind van je als visker? Nou, waarschijnlijk wel, als er niks in de oor staat.